Welkom bij Den Haag Frontaal met nieuws en achtergronden uit de Haagse Krachtwijk. In deze aflevering zijn we in het Zuiderpark, waar een speciale natuurspeelplaats voor kinderen is ingericht. En migrantenvrouwen maken nog maar heel weinig gebruik van hulp bij borstkanker. En daarom in deze oktobermaand, actiemaand, speciale aandacht voor migrantenvrouwen met borstkanker. Maar we beginnen in de Schilderswijk, in de Vergeten Driehoek. Dat zijn de straten tussen de Hoefkade, de Vijandlaan en de Parallelweg. De bewoners daar klagen al heel lang over het gebrekkige onderhoud van hun huizen. We hebben daar in Den Haag Frontaal al eens eerder aandacht aan besteed. Bewoners daar hebben ook heel lang gedacht dat hun huizen gesloopt zouden worden. En daarom hebben ze, samen met de Socialistische Partij, protest aangetekend bij hun huisbaas, Haag Wonen. En die komt in actie. Wat gaat het worden, slopen of renoveren? We gaan groot onderhoud doen in de 500 woningen van de nutscomplexen in de Schilderswijk. Het zijn gewoon krotten, ze moeten gewoon weg, klaar. Het is zo dat deze woningen gewoon nog goed een aantal jaren mee kunnen, mits we maar zorgen voor een goede onderhoudsbeurt van de woningen. Dus er is wel echt een ingreep nodig. Maar dan kunnen ze nog vele jaren mee. Dubbele beglazing, hallo, we hebben het over. De gevels zijn verrot, die zijn krot, er zitten scheuren in mijn muren. Er zitten scheuren buiten mijn muren, die zijn al 100 keer gemaakt. Nou, hoe lang moeten we hier nog mee verder? Je wordt gewoon gek gemaakt. Last van vocht, rotte kozijnen, tocht, buren die je hoort. Maar overige buren hoor ik trieste verhalen. Slechte vloeren, mensen die door vloeren heen zakken, regenwater die doorheen komt. Iemand die doucht boven en die krijgt de douchestraal van de buurman mee naar beneden. De woningen zijn gebouwd in de jaren 20, dus die woningen staan er al ontzettend lang. En je blijft die woningen onderhouden en op enig moment maak je de afweging, passen ze nog bij de wensen van deze tijd? En wat moeten we doen om ze passend te maken? Waarom is er dan toch 20 jaar lang gezegd dat er zou worden gesloopt? Nee hoor, het is niet zo dat er 20 jaar lang is gezegd dat er gesloopt ging worden. Dat besluit is 2 weken geleden genomen om groot onderhoud te gaan uitvoeren. Er is geen sloopbesluit genomen door de directie voor deze woningen. Ik heb net nieuwe buren gehad. Daar zeggen ze dus tegen, mevrouw, u moet je huis niet helemaal goed opknappen. Want het kan zo zijn dat het over een jaar, over 2, over 3 jaar gesloopt kan worden. Mijn buren hebben dus haast niet goed opgeknapt. Dat besluit is 2 weken geleden gevallen. En dat neem je niet licht. Het gaat om heel erg veel geld. Of het nou gaat om een groot onderhoudsplan van 10 miljoen of een sloopnieuwbouwtraject. Dubbel glas opknappen, op zich is het al heel wat. Dat klopt, maar de muren die vallen gewoon uit elkaar. En als we het doen met een likje verf en een nieuw kozijn, nieuw glas, natuurlijk, het zijn kleine stapjes. Maar dat is gewoon simpelweg niet genoeg. We gaan de gijzers de woningen uithalen, we gaan HR-CV-ketels plaatsen, dubbel glas, we gaan schilderen, mechanische ventilatie, isolerende maatregelen. De SP is met een actiecomité van Vergeten Driehoek bezig geweest om dit allemaal te ondernemen. Wat nu? Er is te lang niet naar de mensen geluisterd, ook nu weer. Haag Wonen heeft gewoon niet naar de mensen geluisterd, dus het actiecomité gaat met alle bewoners praten. En dan komen wij met een passende reactie, want Haag Wonen die bepaalt niet wat er in de wijk gebeurt, dat doen de bewoners. En zolang er niet iets fatsoenlijks gebeurt, blijft onze eis staan. Voor een half huis wordt niet meer betaald dan half huur. De mensen die betalen voor een hotel en ze krijgen een hut. Borstkanker is een nare ziekte en voor iedereen die het krijgt betekent het een moeilijke periode. Voorlichting en begeleiding hebben vrouwen in die tijd dan ook hard nodig. En ook is het fijn als ze kunnen praten met vrouwen die hetzelfde is overkomen, lotgenoten dus. Uit onderzoek blijkt dat migrantenvrouwen nauwelijks gebruik maken van de mogelijkheden van voorlichting, begeleiding of nazorg. Ze weten niet dat het er is of er is een taalprobleem. En daarom is er Mama Rosa, speciaal bedoeld voor migrantenvrouwen met borstkanker. Mama Rosa is een organisatie die is gevestigd in Den Haag. Ik ben dat zelf begonnen ooit, omdat ik borstkankerpatiënt ben. En een manier om gewoon de ziekte ook een beetje eronder te houden bij jezelf, dat is dat je het moet snappen wat er gaat gebeuren. Dan ben je al veel minder bang. Of dat je het gewoon een keer benoemd hebt. Of dat je het hebt kunnen vertellen van ik ben zo misselijk en... En dat je dan hoort van ja, dat is heel vervelend, maar het hoort zo. Nou, er was eigenlijk gewoon niks op dat gebied voor de allochtone vrouwen. Ik bedoel, in het ziekenhuis doen ze natuurlijk erg hun best om de vrouwen te informeren en dingen uit te leggen. Maar vaak spreken ze de Nederlandse taal onvoldoende, ze begrijpen de termen niet. Hier wordt verteld hoe dat werkt. Ja? Jullie gaan
Jullie gaan luisteren. We doen het bevolkingsonderzoek borstkanker. Dat is de screening die je afdankt. Mensen kunnen zich hier melden voor 1-op-1 gesprek. Maar we hebben ook activiteiten, inderdaad. Dus wandeling of een huisbezoek. Ondertussen is het een hele organisatie met veel lotgenoten. En die lotgenoten, dat zijn dus allemaal borstkankerpatiënten. En die vinden het fijn om nieuwe patiënten te helpen. Nee, dat kan ik niet zeggen. Nee. Maar gelukkig heb ik nou geen pijn meer. Ik vind het echt een wonder. Ja, je hebt me gezien hoor. Ja. Laatst, je kon helemaal niet zitten. Nee. Ik had dus ontdekt dat ik een borstkanker had. Mm-hmm. En daarna is het alle onderzoeken gedaan en alles gedaan. En daarna met mama Rosa. En dan praten we erover. En ja, altijd contact nemen, opbellen en altijd vragen. Of zij gaat ook mee met mij naar de artsen. Ja. Als steunen. Als steunen, ja. Oké. Okay. Ja. Ik wist niks over kanker, of borstkanker tenminste, wist ik niks over. Vandaar is mama Rosa naar ons gekomen om voorlichten over borstkanker. Vandaar ben ik achtergekomen. Het bleek toch dat ik een tumor had in mijn borst. Ja, genezen, dat die nooit terugkomt natuurlijk. Maar echt genezen tot de huppen, ik ben... ik begeleid vrouwen, allochtone vrouwen, Berbers, Arabisch en ook voor de website, vertalen voor de website en lotgenotencontact. Maar wat we proberen is om de vrouwen te leren om te gaan voor de kwaliteit van hun bestaan en gewoon het leven doorleven zoals ze het willen met hun kinderen en gewoon heel goed nadenken wat de belangrijke dingen zijn in je bestaan. De maand oktober is actiemaand voor borstkanker. Kijk even op onze site als u wil weten wat er allemaal wordt georganiseerd. denhaagfrontaal.com Welkom bij Krachtvoer. We zijn vandaag in de wijk Transvaal. Veel mensen besteden hier een groot deel van hun leven in bushokjes. Busje kom zo, busje kom zo, busje kom zo. En wij gaan vandaag kijken wat ze nou van dat leven in die bushokjes vinden. Wat doet u als u staat te wachten en er staat een persoon naast u? Gewoon blijven staan wachten. Dat vond ik me ongemakkelijk toch, of niet? Wij zitten hier ook gewoon met een heleboel vriendinnen en dan gaan we heen en weer strippen. En dan gaan we daarheen, hierheen, daarheen. Dat is gezellig. Met hoeveel verschillende nationaliteiten staat u gemiddeld in een bushokje? Diverse. En de nationaliteit heb ik hele goede ervaringen. Helpen altijd even mijn tas naar binnen schuiven. U mag uw eigen droombushokje bouwen. Hoe zou die eruit zien? Ik zou speakertjes voor muziek in de hoeken maken. Dat er gewoon de hele tijd leuke muziek te horen is. Beatles, of gewoon goede muziek. Jan Smit of zo bijvoorbeeld met ondergoed. Deze bushokje versieren met hartjes. In het buitenland heb je wel dat ze verwarmd zijn. Maar ik denk dat ze dat expres niet doen, anders gaan er junkies slapen, weet je. Er is niet zoveel criminaliteit hier zo. Denk je dat je in een bushokje verliefd kan worden op iemand? Wat een vraag. Hier verliefd? Nou, dat zijn het van die onbereikbare liefdes. Die stappen dan weer in een tram en dan reizen voor altijd weg. Mensen zijn over het algemeen erg tevreden over de bushokjes in Den Haag. Maar ze vinden nog wel dat er het een en ander kan veranderen. Mensen willen bijvoorbeeld een stereo of een verwarming in het bushokje. Dit was Krachtvoer. Tot ziens. Spelen betekent tegenwoordig voor veel kinderen gamen achter de computer. Of ze spelen op een speelplaats of bij een vriendje thuis of gewoon op straat tussen de geparkeerde auto's. Nog maar heel weinig stadskinderen weten wat het is om in de natuur te spelen. Om te spelen met het materiaal van de natuur. De bladeren, de takken, het zand, het water, de geuren en de kleuren van de seizoenen. En daarom is er in het Zuiderpark een natuurspeelplaats ingericht. Wij noemen het de natuurspeeltuin in het Zuiderpark. Het heeft al een naam gekregen sinds kort, Zuiderpret. Het is een groot terrein van ongeveer 4000 vierkante meter. We bestaan uit twee bossages met een groot middenterrein, dat noem ik het Beekdal.
En daar is een hele grote waterloop met stromend water aangelegd. En dat is de grote spelaanleiding, zeg maar, van dit concept. Het is echt spelen met en in de natuur. Dat is eigenlijk wat we hier willen bevorderen. We hebben eerst een schets gemaakt. Toen zijn we eigenlijk met kinderen gaan praten. Die hebben we mee hier naartoe genomen. Een soort brainstormmiddag van wat vinden ze nou interessant. En daar hebben we met los materiaal zijn we gaan spelen eigenlijk met z'n allen. Met materialen, takken en plastic en water en stenen en wat allemaal en zand. En nou, daar ontdekten we dus dat ze gewoon heel graag met losse materialen werken. En met water en modder en dat soort dingen. En daarvoor zijn we dus gaan zorgen dat er allemaal is gekomen. Aan een waterspeeltuin heb je allemaal de hele tijd lol en zo met water, watergevecht en zo. Veel takken, daar zo voor ligt ook een hele hoop takken. En dan kan je ook gewoon dammetjes maken en zo. Hier dus huttenbouw ook. En daar is een soort van brug en daar kan je overheen lopen. En er is ook nog een soort van een tunnel waar je ook doorheen kan gaan. Ja, ik ben er vandaag voor het eerst. Ik vind het echt geweldig. Het is een hartstikke leuke plek om de kinderen te laten spelen en het is gratis. Dus ja, het is super. Normaal speeltuin is natuurlijk erg veilig. Alles is met een rubber ondergrondje en alles zo aangelegd. Hier is veel meer risico. De risico's zijn natuurlijk wel ingeschat van tevoren en er is wel mee omgegaan. Maar er is meer risico. Er liggen losse stammen, die kan je op je hoofd krijgen. En er liggen keien in het water waar je op moet passen. Dingen kunnen glad zijn. Dus kinderen leren veel beter risico's inschatten en na te denken over waar ze mee bezig zijn. En dat is eigenlijk wat we willen. En verder gewoon lekker met modder en water, dat is natuurlijk iets geweldig. Een logopedist houdt zich vooral bezig met begeleiden van kinderen en volwassenen met spraak-taalproblemen. Dat is in ieder geval wat binnen de krachtwijken het meest aan de orde komt. Wanneer kinderen worden aangemeld bij een praktijk, is dat meestal via een school en via de huisarts. Want het moet echt een medische oorzaak hebben voordat logopedie vergoed gaat worden door de zorgverzekeraar. Wat mij nou goed zou lijken is dat er vanuit de gemeente weer meer geld beschikbaar wordt gesteld. Wetende dat het beter is vooraf dan achteraf steeds proberen gaten te dichten. En daarmee eindigt deze aflevering van Den Haag Frontaal. We hebben nu een serie gemaakt van 30 afleveringen met nieuws en ontwikkelingen in de Haagse krachtwijken. Al die afleveringen zijn nog terug te zien op onze site. Kijk maar even, denhaagfrontaal.com. En we hopen een nieuwe serie te kunnen gaan maken. En daarom stel ik u voor aan onze nieuwe presentator, Jelly Brouwer. Jelly, heb je er zin in? Helemaal, ja. Ik heb er heel erg veel zin in. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Ik woon in Den Haag, op Scheveningen. En dan kan ik eindelijk al die krachtwijken gaan verkennen. Dus ik kijk er enorm naar uit. 11 oktober, dan is het zover. Kijk allemaal. Dat is één nadeel. Margriet Vromans is het dan niet meer. Weg bij Frontaal, maar niet weg uit Den Haag. Graag tot ziens en bedankt voor het kijken. Dag.